Het personeel van de douane is vanaf morgen in beraad. De bond onder leiding van Joyce de Vlucht geeft aan dat het beraad inhoudt dat er van 8 tot 11 uur 's morgens wordt vergaderd en dus geen enkele werkzaamheden worden uitgevoerd. De leden aangesloten bij de bond hebben vandaag in stil protest gelopen naar de douanedienst op het nieuwe havencomplex, waar de bondsvoorzitter namens de leden hun misgenoegen hebben geuit over een nieuw aan te stellen managementteam. Het beraad blijft in stand tot het probleem wordt opgelost, zegt de Vlug. En als we kijken naar het besluit van de president om bij de politie ook een managementteam te plaatsen, dan zien we dat daar een managementteam is geplaatst met politiefunctionarissen in actieve dienst. Bijna mijn taking, dat Sandu Unu. Sandu Unu. Dus daar bij de politie zijn ze capabel en bij de douane niet. De mensen werken, onze ambtenaren werken hard hoor. We werken hard. Kijk maar naar de inkomsten, we werken hard. We zorgen ervoor dat iedereen uitbetaald wordt in het land. We werken hard. En van hieruit wil ik ook doorgeven. We vinden dat we niet gerespecteerd worden door de directeur. We zijn al zo lang bezig. Dan kom ik op een ander punt. 18 maanden lang zijn we bezig met de rechtspositionele zaken. 18 maanden lang. En we zijn niet eens opgeschoven. Lloyd Koen, inspecteur invoerrechten en accijnzen en hoofd van dienst van de leiding van de douane, heeft de bond ontvangen en aangehoord. Koen stond er versteld van dat de leiding van de douanebond zaken te horen kreeg via de media. Hij beloofde de bond en haar leden dat de brief die is opgesteld gelijk te zullen doorsturen naar de directeur, die het verder moet begeleiden naar de minister. Ik zal wat u heeft aangegeven in uw brief doorgeleiden naar de beleidsmakers, maar u heeft ook aangegeven dat u dat zelfs gaat doen. Maar van mijn kant zal ik direct na deze samenkomst overbrengen aan de directeur, zodat hij weet in welke fase we zitten en wat het resultaat van de gehouden ALV geweest is. Ik wil besluiten, ik wil niet veel uitweiden over bepaalde zaken. We zijn allemaal douane mensen en we weten allemaal waar de schoen wringt. Toch? En laten we ervoor waken dat wij die oplossingen aandragen en dat het beleid naar ons luistert. Toch? Want wij voelen het en wij gaan ermee moeten leven en wij gaan ermee moeten werken. Toch? We willen geen enkel niets in de weg staan. Het beleid van de regering willen we ondersteunen, maar op een gedegen manier. De bond staat klaar om te horen van de minister. Er wordt donderdag aanstaande een gesprek gepland, maar de bondsvoorzitter hoopt dat het gesprek eerder kan worden gevoerd, gezien de leden de situatie beu zijn.